de lam die had geen min meer. En die hadden al, dus hij had ooit eens een keer betocht om kaai te keepje en daar probeerde de lam bij te doen. En dat slagen zo goed dat we nu al een periode lang, of al mooi tijd eigenlijk al, dat we dan onze lam die geen min meer hadden, dat we daar een ko van keepje. En dat is een ko op een ongeveer 20 lampasje. En dan hoeven ze net maar de fles te gaan. Het scheelt wel heel veel tijd. Maar dat gaat best, hè? Ja, het gaat hartstikke goed. Zoals hij ziet het altijd wel even een mooie kaai uit, die de jaren net heen gaat. En dat de speen wat uit elkaar stieren, dat ze heel erg deun op elkaar stieren en dan kan de lam net maar redden net. Dus dan zie ik het even op en dat het een beetje mak is. Dat is, het is maar natuurlijk net constant skoppen, dus hij moet wel de lam accepteren. Dus dan, het gaat altijd best. Dus één ko had je ongeveer, wat zei je, 20 lam? Zoiets, ja. Nou, die voorstel wat minder, maar ongeveer 20 lam had het erbij ongeveer. Dus hij moet... En een lam, hoe leren die dat drinken bij een ko? Nou, we doen ze er altijd eerst even een paar keer onder, maar dat gaan ze altijd heel snel in de gaten. Ja? Dus als ze weten dat het helemaal goed komt, dan, maar de tweede keer dan kennen ze het zelf al. Hoeveel skiep heb je hem? Nou, we laten er elk hier zo'n 2400 skierplannen. Dus, 2400 skiep ja. krijg lammen? Ja, die krijg lam, ja. En hoeveel lam hing hem dit hier dan? Nou, dat is nooit, dat is ongeveer 1,8 per skier, dus ongeveer 2 per skier. Dus dat is eigenlijk net uit te rekenen. Maar we willen nooit getalen weten. We weten wat we hebben en wij zijn erin, maar getalen dat hebben we hier nooit. Maar dan hebben we het oer samen, als dat uitrekken zijn 4.500 tot 5.000 lam. Ja, zeker. En dus hij is nog wat in de handel. Dus soms in het heegseizoen hebben we er wel 10.000. Ja. En we binnen al die lam nou en die skiep? Nou, we hadden die skiep die je lammen had, die komen hier op de Sediek erin. We hadden de Sediek we in de kop van Friesland die Sediek hebben. Van Holwe tot een Peerse staan. En van Lauwersoog tot een Zoutkamp. Daar rennen de skiep met lam. Vies het mooi werk met de skiep en lam? Ja, het is een levend spul hè? En je doet er ergens voor. Het is net een ding, het is echt een leuk leer spul. Dus ja, het is hartstikke leuk. En mist het nou zelf net, het flesje, Jan? Nee, dat mis ik echt net. Nee. We gingen hier een tiertje voor, gingen we hier een lammenbaar, maar dat bevoelde is net. Ja, maar het is echt gewoon, ja, natuurlijk 1, 2 flesjes, ja, dat is hartstikke leuk. Maar hier 40 van die lam, die moet je elke joen, het is wel een verplichting. Je moet wel echt 4 of 5 keer daar moet je ze lammen aan, dus op de bonen. Dus nee, laat die kei dat maar mooi doen. Ik doe liever wat anders. Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Ik zal de brei even draaien. Aha. Ja. En moest je daarvoor eerst bellen? Nou, ik hier mijn collega even aan de telefoon. Zit die ouder even trouwen dat wij boordjes zullen komen, dus oh ja. Ja. Morgen. Ben je wel eens mensen die lopen dat je de brei dicht hebben of wiepen? Nou, dat hoor je toch altijd, hè? De meesten houden altijd haast wat dat betreft. Maar je ziet ook wel eens mensen die komen hier meer dan 1 keer op een dag loon. Dus als je die dan zegt, dan hoor je direct met je rekening met jezelf. Ja, dat doe ik wel, ja. Dat onthoud je een beetje? Want die had krek al in een rij stond, dus dan leed ik hem nou even snel terug? Nou, het lukt net altijd. Hè, maar bepaalde gezichten ken je wel en dan... Mooie dames. Nou,
maak je geen onderscheid tussen. Nee. Dat is net de bedoeling. Nee. Oké. Nee, maar je moet altijd een beetje, wat verkeer betreft en de boordjes, je moet altijd een beetje middenweg vinden. Ja. En dat de boordjes wat er ook kennen, maar dat het wegverkeer echt net al lang te wachten hoeft. Dus. En dan ben je ook een tevreden man. Als me dat wat lukt, dan ben ik tevreden, ja. Ja, klopt. Oké. Ja. En laatste vraag, en wanneer is dit een Brage nog eigenlijk open of dicht of hoe zit dat eigenlijk? Als ik de boordjes trolleer, dan is van mij de Brage hier. En dat is voor de automobilisten, zal dat oors wezen, maar dat bedoelt u toch? Ja, dat bedoel ik. Ja, precies, ja. Filosofische vraag. Ja. Nou ja, als ik boordjes trolleer, dan is de Brage van mij hier. Dus. Oké. Ja. Nou, dank u wel. Oké, graag in.